Goedendag dames en heren, hier vanuit de arena. Ik ben trouwens Jasper Verheugd, de regisseur van Pumps and Penalties. Het is een wedstrijd van 2 keer 45 minuten in het theater. En hier staat namelijk het elftal al helemaal klaar. En dan zijn we er al helemaal klaar voor. Een voorstelling die op het veld gespeeld wordt. En we hopen natuurlijk dat je komt. Pumps and Penalties! Drank en drugs, pumps en penalties. Kids en je bitch en de filthy ring. Zit alleen via weg. Seks en geld, pumps en penalties. Jij is streng en dan hoort je bij. Lekker televisie kijken, ze zetten meisjes proeven. Never ever ooit meer werken hoeven. Drank en macht, geld en goed, seks en drugs, pumps en penalties.